Hey, what the fuck? Is dat een rot wat tos? Hey, dude. Hey. Hey. Word wakker. Word je uitgeleid? Word je uitgeleid? Hoor het. Ik moet maar eens kweer. Maar het klinkt als een rot wat tos hier achter mij. Hey. Word wakker, asshole. Ik heb een katbos. Jesse. Hij is fucking rot hier zo. Hey. Hey. Ik kan niet. Je snacks hier bijna niet.